Wij zijn hier vandaag bijeen voor de troning van prins Willem-Alexander. Daar! Mijn kroon! Ik ben de koning! Constantijntje. Ik denk niet dat jij de koning gaat worden. Ik, nu, koning Willem-Alexander, roep mijn mannen bijeen om u af te voeren. Oké, groot leker dus. Wij hebben het vandaag over dat koningin Beatrix afstand neemt van de kroon en het overlaat aan prins Willem-Alexander. Dan kom ik nou weer terug, weer opnieuw zoeken neem ik aan. Wat lees je daar? Een boek over koningin Beatrix. En vind je het interessant? Ja, ik ben er wel geïnteresseerd in. En wat vind je ervan dat koningin Beatrix afstand neemt van de troon? Ik vind het wel jammer, maar het wordt ook wel tijd voor iemand anders. Wat zijn je verwachtingen van prins Willem-Alexander? Ik denk dat hij het wel heel erg goed gaat doen en een beetje zoals we. Dames en heren, mijn naam is Bertus Bintje, met het Oranje Koor weer geen lintje. En wij zingen voor u de nieuwe versie van Oranje Boven. Daar gaat ie. Oranje Boven, Oranje Boven, leven de koning en Maxima. Wat vindt u van de kroonswisseling? Het is een logische zaak, de koningin is oud geworden. Wat vindt u van de nieuwe koning? Dat wordt afwachten, maar het zal vast een goede koning worden. Zal dat veel invloed hebben op uw leven? Dat verwacht ik niet, want de beslissingen worden in de politiek genomen en niet door de koning. Hallo meneer, wat vindt u van de troonswisseling? Voor mij is het niet nodig, maar het zal toch wel doorgaan, denk ik. Wat vind je van prins Willem-Alexander? Ik ken die man niet. Ik ken hem alleen van tv. Ik heb hem wel eens gezien. Doet hij het wel goed op tv? Ja, volgens mij houdt hij veel van water. Daar is hij altijd mee bezig. Die gaat graag naar het strand ook, denk ik. Oranje Boven, leven de koning en Maxima. Sinds mensenheugenis zingen wij ieder jaar dit lied. Wat vindt u van de troonwisseling? Ik vind het wel spannend. Het lijkt me een geweldig mooie dag. Ik hoop ook dat het een hele mooie dag gaat worden. En we gunnen de koningin Beatrix natuurlijk ter rust. En we hopen dat koning Alexander en Maxima, dat die er samen een succes van gaan maken. Dat hoop ik. En wat vindt u van prins Willem-Alexander? Ik denk dat hij goed voorbereid is. Ik denk dat hij weet waar hij aan begint. Hij heeft heel veel van zijn moeder geleerd. Hij heeft heel veel rondgekeken. Dus ik denk dat ze er samen best wel aan uit gaan komen. Koning en Maxima. Het lied Oranje Boven zingen wij altijd in koor.